a mi tacinha, a botacinha e junto nos tacanabay dilante, no olvida con lo que bocinha, nunca, nunca otro poquita, no olvida con lo que bocinha, nunca, nunca otro poquita, a mi tacinha, a botacinha e junto nos tacanabay dilante. Oyente, boa tarde. Bomini, de outra edição e traz notícias para o dia março 28 de maio. Nós temos programa exclusivo, caminha com nós, nota de estúdio, nós estamos na locação de El Mundo de Praia. Caminha aí meta a Yubi Kumi, também tem uma entrevista com a senhora, o Bosan também vira Kirato, o Tahobi conheci na Bonaire último ano, não? Pero nós estamos aqui para tomar na minha despedida, pero no mesmo momento para promover, para explicar nós aqui na Bonaire quão importante está a eleição que está vindo na junho para a Europa, que a Europa pode ficar para o desenvolvimento de Bonaire. Nós temos junto com nós Alexandra Van Huffelen, secretária de Estado de Assuntos do Reino e Interno, que a estava nós, a minha mãe, é a pessoa mais importante, e assim passava hoje. Estava a pessoa muito importante na relação de Isla do Caribe, Holanda, do último ano que nós temos. E tem gabinete de missionário, naturalmente, é nossa conversão tiki, de terugblikje, en natuurlijk playback, é novo. Pero me quer começar com a assim, entre meu amigo, companheiro, jovem, aí meta a introduzir isso mesmo. Danke, Noche Willem. Para mim também é um prazer de poder join a mesa de conversação com o secretário de Estado, senhora Alexandra Van Huffelen, ora minha invitação. Mas bisa mesmo ora sim, nós acaba com notícia e abana, pero nós join voz de Bonaire aqui também. E agora que me tenho bisa noite, nós temos cadena também, via de Live 99, seu Facebook page também, para entrevista que você de com. Me te quer que informação nós vai sacar a tarde, tá muito importante para a isla de Bonaire, pero também para todos que seguem nós, portando a Holanda, Corsau, Aruba, para sobre a senhora Alexandra Van Huffelen, atrapa toda a isla aqui também. Então me te quer top great com a nós vamos conversar com ele, que cultura ela assim, conta-nos que ela assim, e agora aqui de com este rumbo para a Europa, que ainda também participar na eleição europeia, então que planificar para nós na Europa também, que ainda com nós tem budget, não tem sangue para seguir desenvolver a isla aqui noite. Dank je voor de invitatie. Dank je met Alexander. Bomini. Nou, dankjewel. Dankie. Okay. Het is echt een eer om hier te zijn. En jullie hebben een fantastische geïmproviseerde studio gemaakt eigenlijk. Zomaar heerlijk buiten hier. Ja. Dat is de creativiteit van Caribe. Ja. Ik wil beginnen met een heel leuk iets dat ik net aan hem vertelde. We gaan er niet op in. Maar ik ben even gaan achterhalen wie u bent. En ik kwam te ontdekken, wanneer, ik ga het ook niet zeggen, hardop zeggen. Ik ben ontdekt wanneer u geboren was. Ja. En heel frappant is, dat was de datum toen ik mijn volledig bevoegd onderwijzerschap kreeg. Oh, wat mooi. Dat is mooi, toch? 21 juli 1968. Dat zegt zelf. Ja. Ik hoefde niks te verklappen. Geweldig, nou, ja. En toen werd ik beëdigd als volledig bevoegd onderwijs. Nou, dat viel ook mooi samen. Dus ja. We gaan niet elkaar zeggen hoe oud we zijn, hè? Nee, dat doen we niet, hoeft niet. Nee. Mooi. Ik las ook, en daar begin ik mee, en dan geef ik ook het woord aan hem. In jouw inzet als staatssecretaris zei je wil je inzetten voor de gelijkwaardigheid van deze eilanden met Nederland. Ja. Heel interessant. Wat ons scheidt is 9000 kilometer. Wat ons scheidt is scheidt en verenigd is het gedeelde historie. Ja. Slavernij, kolonialisme en nu in een nieuw systeem. Is het jou gelukt die gelijkwaardigheid inhoud te geven? Nou, ik denk dat we wel een paar hele belangrijke stappen hebben kunnen zetten op dat gebied. En dat is bijvoorbeeld rondom het thema van het sociaal minimum en het minimumloon. Dus zorgen dat mensen die hier wonen, net zoals in Nederland, kunnen leven van het salaris van 1 baan. Dat hebben we natuurlijk in stapjes gedaan. De laatste stap volgt nog op 1 juli aanstaande. Dan krijgt iedereen dus een minimumsalaris van $1750 per maand. En dat is denk ik een belangrijke stap in termen van gelijkwaardigheid. Maar er is meer gebeurd.
We hebben heel hard gewerkt en dat is ook in stappen gebeurd om de zogenaamde vrije uitkering, het geld wat het openbaar lichaam krijgt om het werk hier te doen, te verhogen. En daar is ook een grotere gelijkwaardigheid in gekomen. We hebben een onderzoek laten doen, kwamen tot de conclusie dat het openbaar lichaam gewoon niet genoeg geld heeft om haar eigen werk te doen, de wegen goed te onderhouden, de riolering, ja, van alles en nog wat. En dat wordt nu ook verhoogd met de komende voorjaarsnota. En verder heb ik me vooral heel veel druk gemaakt ook over het thema klimaat. Een onderwerp waar ook steeds meer mensen hier op het eiland zich druk over maken. Zeker omdat het niet alleen maar over zeespiegelrijzing gaat en het verbleken van het koraal. Maar bijvoorbeeld ook enorm zware regenbuien waardoor grote stukken land eigenlijk de zee instromen. We hebben, en ja, daar hebben we ook weer middelen, geld voor beschikbaar gesteld. Ook samen met Rob Jetten om bijvoorbeeld te zorgen dat we hier duurzame energie kunnen maken, wind en zon, goedkoper dan de huidige bronnen van energie. Nou ja, op dit soort fronten hebben we in ieder geval een stuk verder gewerkt aan die gelijkwaardigheid. Maar ik denk dat het ook wel onderdeel van mijn aanpak is geweest, en dat denk ik niet alleen, maar dat vind ik ook echt ontzettend belangrijk, is dat we gewoon begonnen zijn samen en als mensen te zitten. Niet alleen maar hier met de politiek, maar ik ook met de bewoners van dit eiland, om het te hebben over de vraag: wat heb je nodig om je leven beter te maken? Om hier fijn te kunnen wonen en te leven. Onderwijs is natuurlijk een heel groot en belangrijk thema. Je kunt je niet voorstellen hoe belangrijk het is dat je naar school kunt gaan. Dat je ook op school, wat we ook hebben geregeld, een maaltijd krijgt wanneer je dat thuis niet krijgt. Zodat je echt kan leren. Dat je schoolgebouw er goed uitziet. Dat je kan sporten. Nou, al die onderwerpen, ja, daar hebben we aan gewerkt. En dat vond ik echt super fijn. En het doet me ook echt verdriet dat ik de laatste keer hier waarschijnlijk als staatssecretaris ben. Maar ik hoop hier nog heel veel terug te komen. Ik heb in ieder geval mijn man beloofd om hem, zodra ik niet meer een baan heb, mee te nemen. Heb je het nog niet gedaan? Hij is er nog niet. We zijn hier met Is dat vakantie een ooit straf? geweest. Is Maar dat een straf, of nee, dat wordt vindt het hij echt heel beloofd? graag. Nee, maar dat is juist wat ik. Hij wil dat ook heel graag. En ik zei, ik heb al zoveel gesproken over alle mensen die ik heb gezien, dat hij dat ook wel heel fijn vindt om dat Dus je hebt hem geprikkeld te dat hij zien. ook hier naartoe wil. Ja, Nou. ja, natuurlijk. Ja. Nou, In deze 4 jaren, hoe was de relatie met de regeringen van de eilanden? Wat vindt u daarvan? Nou, ik heb hier op Bonaire eigenlijk natuurlijk te maken gehad met 2, of eigenlijk 3 bestuurscolleges. Het bestuurscollege dat er was voor de verkiezingen hier. Daarna natuurlijk het college dat daarna kwam en dat redelijk snel weer werd vervangen. Maar ik denk dat ik altijd het gevoel heb gehad dat ik een hele open en goede relatie heb gehad. We waren het natuurlijk lang niet altijd met elkaar eens. Maar wat ik wel merkte is dat hoe meer we ook konden bereiken, hoe meer we dat minimumloon konden introduceren, hoe meer we konden doen op het gebied van klimaat, huisvesting. We hebben ontzettend veel programma's gemaakt om nieuwe huizen te bouwen. En daar gaan we mee door. Ook op nieuwe gebieden in de buurt van Rincon en ook Dawari. Dat daarmee de relatie ook verbetert. Want dan wordt het niet alleen maar we praten over mooie dingen, maar we doen het ook gewoon. Correct. Nee, Ja. u heeft het altijd gezegd, u praat erover, maar we zien ook dingen gebeuren. Ik wil nu ook kijken naar de ambtenaren, de Nederlandse ambtenaren, hoe ze nu terugkijken naar onze eilanden, naar het werk dat u heeft gedaan. Ja. Ja, goed, dat moet u natuurlijk eigenlijk aan hen zelf vragen. Maar ik ben hier met mijn team. En wat voor hen natuurlijk ook heel fijn is. Kijk, zij doen dit werk ook omdat ze het graag willen doen. Omdat ze de overtuiging hebben dat dat we hier het leven van iedereen beter kunnen maken. Dat we de natuur kunnen verbeteren. Al dit soort dingen. En voor hen was het natuurlijk heel fijn om te kunnen werken met een kabinet. Want dat was natuurlijk niet alleen maar ikzelf, maar ook de minister van Sociale Zaken, de minister van Energie, de minister van Volkshuisvesting. Die allemaal zeiden, we willen echt stappen vooruit zetten. En die daar geld voor hebben gereserveerd. Die hier veel geweest zijn. Hè. Mijn collega's, ik ben lang niet de enige uit het kabinet die hier op bezoek is geweest. Er zijn veel meer mensen die dat hebben gedaan. En die het dus ook heel fijn vonden om stappen te zetten. Dus veel van mijn medewerkers vonden het ook echt wel leuk. En ja, hier is natuurlijk ook een heel team van mensen vanuit de BZK. Ja, waar ik zelf in ieder geval hele warme herinneringen aan houd. Ja, Is het jou gelukt, Alexandra, om, mag ik toeteren? zeker. Is het jou gelukt om zeg maar, het Haagse cultuur en de Caribische cultuur toch ergens bij elkaar te brengen? Ik hoorde zo net met jou, ik ga dus daar ook over hebben. Ik heb ervaren met jou van afstand
Dat je het niet altijd over ons had, maar met ons praten. Ja. Met jouw dansinspanningen. Ja, Met jouw ochtend. Mijn jurk Ja, jouw Caribische dress, ja, maar dit is gewoon, dit is een jogogo, hè? Dat zie je toch wel. Ja, Ja. precies. Maar is het jou gelukt dat Haagse cultuur dat toch echt anders is dan de Caribische cultuur op allerlei niveaus, toch bij elkaar te weten te brengen? Ja, ik vind Met het. spanningen natuurlijk, maar Ja, maar ik hou ervan. Weet je wel, de wereld zou ontzettend saai worden als we allemaal hetzelfde waren. En als je hier woont, ja, dan leef je in een andere wereld, in andere omstandigheden. Heb je een andere achtergrond dan wanneer je in Den Haag woont of in Utrecht, zoals ik. En ik denk dat het juist altijd zo belangrijk is om het gewoon dan te hebben over wat voor mensen belangrijk is. En dat is vaak helemaal niet zo verschillend. Iedereen wil graag een goed huis. Wil dat de kinderen goed kunnen opgroeien en naar school kunnen. Wil graag dat de omgeving er goed uitziet. En dat er geen vuil op straat is. Dat de natuur mooi wordt onderhouden. Dat je een goede baan kan hebben. En dat is uiteindelijk niet, daar zit het verschil helemaal niet in. En het leuke is wel dat het hier natuurlijk totaal anders is. Er is hier fantastische muziek en mensen kunnen onwijs goed dansen. En dat is alleen maar leuk om die verschillen te zien. Maar de kern natuurlijk van wat iemand voor zichzelf en voor zijn kinderen en zijn familie wil. Ja, daar zitten helemaal niet zo gek er veel zit verschillen in. Ja. Nee, en weet je, en wat natuurlijk wel fantastisch is. Kijk, wij zijn natuurlijk af en toe als Hollanders, zeg ik dan maar, ontzettend precies. En weet je wel, alles moet precies gebeuren. En het is 5 over dat, 5 over 3 doen we zus. En als het dan niet doorgaat, dan zijn we helemaal van de leg. En hier is natuurlijk toch, kunnen jullie zo ontzettend goed, jullie zijn zo innovatief, kunnen zo goed improviseren. Als het niet linksom gaat, dan doen we het toch rechtsom. We gaan ons niet druk maken over als iemand 5 minuten later of eerder is. Er is tijd om naar elkaar te luisteren. Ja, dat is natuurlijk fantastisch. Dus het is gelukt. Ja, ik hoop het wel, maar het is ook wel, je moet het altijd weer blijven doen, hè? Ja, precies. En ja. Maar ik vind het hier echt fantastisch. En ik vind het superleuk om juist ook met mensen te spreken die op een helemaal andere manier zijn opgegroeid. En Als staatssecretaris, wat is het meest belangrijkste dat is gelukt met u voor de eilanden? Ik denk de bestaansminimum ja, en dat soort dingen, maar ik wil het van u horen. nee, ik denk het ook. Ik denk dat dat echt het meest concrete was. Kijk, het was een van de punten die als eerste ook werd genoemd toen ik hier op mijn eerste bezoek kwam. Dat het gewoon niet oké is dat mensen hier van hun minimumsalaris niet kunnen leven. Dat ze dan 2 banen moeten doen. Dat je dan geen tijd hebt om je kinderen goed op te voeden. Dat je geen tijd hebt om goed te koken en te zorgen dat je gezond eet en ook nog beweegt. Allemaal dingen die ontzettend belangrijk zijn. Dus ik ben ontzettend blij dat dat gelukt is. En dat was echt nog wel een gevecht. En ook wel in het begin, weet wel dat ik met jullie beiden heb gesproken. Toen zaten we nog in dat stadium dat onderzoeker was. Toen zeiden jullie, ja, dan komt er weer zo'n rapport. Ja, En dat verdwijnt natuurlijk zomaar weer in de la. En ik had gesprekken met Oenke Bon, die natuurlijk ook heel hard gestreden hebben hiervoor. En met de sociaal dialoog. En iedereen dacht, Maar het is wel gelukt. Met hulp van zeker ook Carola Schouten uit het kabinet. En zeker ook met Kamerleden die zeiden, we willen het nu ook gewoon, als we het goed doen, dan doen we het niet een beetje goed. Dan moeten we het gewoon helemaal goed doen. Met de hulp van Glenn Todé ook. Zijn rapport was heel concreet. Dit is wat er nodig is. Dit is wat mensen moeten hebben. Niet alleen maar ook die verhoging, maar ook kinderopvang goed regelen. Zorgen dat er andere voorzieningen zijn. Ja, daar ben ik dus echt heel blij mee. Maar ik ben ook heel blij met het feit dat we die uitkeringen aan het openbaar lichaam verhoogd zijn. Want dat maakte ook dat heel vaak het openbaar lichaam gewoon te weinig middelen had. Ook vooral structureel, jaar op jaar. Om het werk te doen. En dan kun je geen mensen aannemen. Ja, en dan krijg je dat thema weer wat we ook noemen uitvoeringskracht. Dat eigenlijk erop neerkomt. Ja, soms heb je wel geld, maar heb je niet de mensen die het werk kunnen doen. En dat is natuurlijk super belangrijk. Dus dat we dat nu ook in onze voorjaarsnota, heet dat dan in de begroting in het voorjaar, die we ieder voorjaar maken, hebben kunnen opnemen. Dat is wel echt belangrijk. Het is veel geld voor Bonaire, 11 miljoen per jaar, euro. Dus er zijn echt wel mooie stappen gezet. U bent ook hier nu voor een werkbezoek, want u gaat niet alleen dag zeggen, ik ga weg, Nee. ik ga naar Europa.
Maar wat houdt het werkbezoek in? Wat doet u precies nu bij de eilanden en zeker Bonaire? Ja, nou vooral hier op Bonaire. Vanochtend heb ik samen met het bestuurscollege het zogenaamd bestuursakkoord getekend. En dat is de overeenkomst waarin staat wat we samen in de komende jaren gaan doen. Op het gebied van welzijn, op het gebied van onderwijs, op het gebied van gezondheidszorg. Wat we willen bereiken om de klimaatverandering aan te pakken, huizen bouwen. Nou, al dit soort elementen staan daarin. En vooral ook om te zorgen dat het openbaar lichaam zichzelf zodanig kan versterken. Dus door mensen aan te nemen. Hè, zowel in termen van het aantal mensen als de mensen die ook de expertise hebben. Om te zorgen dat we dat dan ook uit kunnen voeren. Dat we ook kunnen waarmaken wat we hebben opgeschreven. Dat is denk ik voor Bonaire echt een van de belangrijkste stappen om te zetten. Ik heb nog met het RIEK gesproken, een ondermijningsteam wat hier actief is. Dat probeert witwassen aan te pakken. Wat probeert ook te kijken naar hoe we mensenhandel kunnen voorkomen. Wat ook een ontzettend groot thema is. Vanmiddag zit ik nog met een aantal inwoners. En dan eindigt het vanavond wel met een... ik ben nog in Rincon op het bankje. Bankje die redo? Exactly. Om met de mensen uit Rincon en andere mensen van het eiland te spreken. En uiteindelijk gaan we nog bij de gezaghebber een glaasje drinken om dan toch afscheid te nemen. Ja. Om toch duidelijkheid te krijgen op dit wat u zegt. De akkoord is getekend. Als zo'n akkoord op tafel zit, al komt er een nieuwe regering naar binnen. Ze moeten het gewoon uitvoeren, toch? Ze moeten dat uitvoeren. De mensen, zodat ze het begrijpen. Ze moeten het uitvoeren. Ze moeten dit gaan doen. Er is ook geld voor beschikbaar. Top. En dat is ontzettend belangrijk. En ik heb wel gezien dat nieuwe regeerakkoord wat we hebben, of eigenlijk heet het hoofdlijnenakkoord. Daar staat heel weinig in over het Caribisch gebied. En dat is aan de ene kant natuurlijk niet goed. Maar aan de andere kant denk ik wel goed. Want er staat in ieder geval, ondanks het feit dat de regering niet helemaal van mijn kleur is, behoorlijk rechts is, staat er vooral gewoon in feite, we gaan door. We gaan door met het werk. En het is ook weer belangrijk voor jullie dat een nieuwe staatssecretaris of wie dan ook dit onderwerp gaat doen, zo snel mogelijk komt. En dat jullie dan ook weer aan hem of haar vertellen, dit is wat er moet gebeuren, maar laten we vooral doorwerken op wat we hebben ingezet. Ja. 2 punten voor zeg maar voor terugblik. Als je nog een jaar de tijd had gehad, wat zou je nog willen doen voor Bonaire? Nou, ik denk, de Cariben en zo. Ja. Nou, ik zou wel 2 dingen zou ik echt nog harder aan willen werken om te realiseren. Of misschien 3. Nou, ik begin even met de eerste. Woningen. We hebben hier huizen nodig voor Bonaireanen zelf. Hè? Dus niet voor toeristen, maar voor mensen die er zijn. We hebben nu een paar locaties op het oog. We hebben ook daar eerste plannen gemaakt. Samen natuurlijk met de gedeputeerde Angelica Cecilia, die heel hard eraan trekt. Maar dat is echt wel een heel belangrijke prioriteit. Betaalbare huizen, maar wel ook van goede kwaliteit, in een goede omgeving, in de natuur gebouwd. Dat is denk ik 1 ding wat echt super belangrijk is. Een tweede thema gaat toch wat mij betreft over het zorgen dat de kosten van het leven hier omlaag gaan. Zeker, in ieder geval ook zeker niet stijgen. En daarvoor is het nodig bijvoorbeeld dat we harder werken aan die energievoorziening. Zorgen dat we meer met zon en wind gaan doen. Dus ook heel goed voor de klimaatverandering. Dat we gaan werken aan het verlagen van tarieven voor internet bijvoorbeeld. Zeker voor mensen met een kleiner inkomen. Daar hebben we al subsidies voor. Maar we moeten die internetverbindingen ook verder verbeteren. We moeten zorgen dat die kinderopvang invoeren. Dat zijn denk ik een paar belangrijke andere thema's. Ja, en het laatste punt is wat mij betreft ook de economie. Want de economie op het eiland is natuurlijk grotendeels afhankelijk van toerisme. En daar is op zich helemaal niks mis mee. Maar je wil ook dat toch meer ook diversificatie is. Dat er ook andere thema's zijn waar je geld aan kan verdienen. We hebben afgesproken daar een plan voor te maken. Dat staat ook in dat bestuursakkoord. Maar ik had er toch wel graag nog zelf wat meer aan willen werken om dat uit te voeren. Omdat ik denk dat bijvoorbeeld op dat onderwerp waar ik ook verantwoordelijk voor ben, digitalisering, op dit eiland nog veel te doen is. Hè. Mensen die bijvoorbeeld computerprogramma's maken, ja, die kunnen dat overal op de wereld doen. Als je maar een heel goede internetverbinding hebt. Ja. En die is hier op zich. Die kan overigens nog wel verbeterd worden. Dat gaan we ook in de komende tijd willen we dat ook doen. Maar zorgen dat mensen die zogenaamde kenniswerkers hier op het eiland ook komen, is belangrijk. Niet alleen maar omdat het mensen zijn die dan hier het werk doen, maar vooral ook Bonaireanen die dat werk kunnen doen. En kinderen
die steeds meer digitaal zijn en fantastisch goed met computers zijn, ook een toekomst geven in die wereld die alleen maar groter wordt. Ik heb één ding gemist. Mhm. En het heeft te maken met jouw vroegere functie. Ja, Je was vroeger directeur openbaar vervoer Amsterdam. ja. En ik mis dat jij niet gesproken had over transport. Ja, nee, dat is ook zo. We hebben het geld geregeld daarvoor, om te zorgen dat is onderdeel van dat pakket. Staat ook weer in het bestuursakkoord om te zorgen dat dat komt. En ja, dat is nu een kwestie van uitvoeren. En ik weet dat het bestuurscollege ook bij mijn oude werkgever langs is geweest in Amsterdam. Om te kijken hoe zet je dat nou op. En een van de eerste onderwerpen waar ze natuurlijk aan willen werken is het verbinden van Rincon en Playa. Wat voor heel veel mensen een hele belangrijke route is. Maar inderdaad, super belangrijk. En vooral ook ben ik heel blij dat we daar gewoon geld voor hebben. Want ja, dat is het belangrijkste wat je nodig hebt. Want je hebt natuurlijk niks aan een... en dat het ook structureel is. Want je hebt niks aan een buslijn die er wel is, maar die niet rijdt. Precies. U bent nu bezig ook, ik heb een mooie brochure gekregen, want u gaat door als politici. Ja, U wilt nu naar Europa, u zit op de lijst. En wat gaat gebeuren? Waarom gaat Alexandra Van Huffelen naar Europa? En wat kan u betekenen voor deze eiland? ja. Nou, ik ben, zoals jullie dat noemen, cargador di lista. Cargador di lista. Dus ik sta onderaan de lijst om onze lijst te dragen. En het belangrijkste hiervan vind ik eigenlijk dat... Kijk, Europa is voor heel veel Nederlanders in Europees Nederland al ver weg. Maar voor hier lijkt het nog veel verder weg. Maar Europa is ontzettend belangrijk. Want eigenlijk alle grote thema's waar we aan moeten werken in de wereld. Zorgen voor vrede en veiligheid. Zorgen ervoor dat we die klimaatverandering gaan aanpakken. Zorgen dat we die digitale wereld veilig maken en vertrouwd. En iedereen daarin kan meedoen. Dat zijn allemaal thema's die vanuit Europa worden geregeld. En die zijn dus ook direct van invloed op wat hier op Bonaire gebeurt. Ook hier is de economie afhankelijk van heel veel van de subsidies die er zijn in Europa. De energievoorziening, het werken aan klimaatverandering, het aanpakken van bijvoorbeeld de natuur. Hè. Zorgen dat de natuur hier goed blijft. Dat we de verbleking van het koraal oppakken en daarmee ook zorgen dat het eiland zijn schoonheid behoudt. Al die thema's worden voor een groot deel, allergrootste deel in Europa geregeld. En ik ben hier ook vooral om aan mensen te vertellen dat dat zo is. En dat het dus ook heel belangrijk is om op 6 juni te gaan stemmen. Omdat het echt uitmaakt. En ja, ik ben namens mijn partij D66 kandidaat. En dat doe ik ook omdat ik vol overtuigd ben van wat Europa voor ons kan betekenen. Dat heb ik heel erg gemerkt in de laatste tijd voor het Caribisch gebied. Nou, niet voor niks. Ook onder mijn verantwoordelijkheid is Edison Reina, jullie voormalig gezaghebber, benoemd als een gezant voor Europa. En die heeft inmiddels al een heleboel fondsen voor het Caribisch gebied verzameld. Ook voor hier, voor Bonaire. Niet alleen maar het project Galileo, maar ook op het gebied van energie. Hè, want het eiland is benoemd tot een van de kleine eilandstaten die in de komende tijd geld krijgt om helemaal te verduurzamen. Om te zorgen dat die energievoorziening op zon en wind gebaseerd wordt. Al dit soort projecten. En dat is dus, nogmaals, dat realiseren weinig mensen zich. We doen er denk ik ook te weinig aan om dat vaak ook uit te leggen en toe te lichten. Maar dat is super belangrijk. Dus ik ben hier ook vooral om te zeggen, ga op 6 juni nou stemmen. En als je niet weet op wie, stem dan op mij. Dat is nummer Lijst 33, 5, nummer op de 33. groene lijst D66. Ja, de lijst 5. Lijst nummer 5, nummer 33. Absoluut. Alexandra Van Huffelen. Ja. Om Nee, om dat is Europa een zeker beetje belangrijk. dichter bij de mensen te brengen, bij onze mensen te brengen. Jullie hebben dus 3 speerpunten aangehaald voor je werk. En het eerste was de economische versterking. Ja. Wij, als onderdeel van Nederland, grenzen aan de grootste markt van de wereld. Ja. Zuid-Amerika. In het huidige kabinet staat, deze eilanden zijn waardevol. Voor wie ze waardevol is niet ooit gezegd. Ik ga op eigen interpretatie aangeven. In hoeverre zouden wij, dus van Europa, je hebt het net aangegeven, dat is heel mooi, aangegeven met de gezant. Mhm. Maar met name bijvoorbeeld wat ook in deze huidige kabinet staat als bestaanszekerheid is garantie van voedselproductie. Ja. Bonaire is bekend als agro-economische ontwikkeling geweest. Ja. Een stukje is weggeslagen door de Shell en Lago. Het andere stukje is in 1970 weggeslagen door men ging naar de toerisme.
En heeft de rug gekeerd naar de kern Naar de van wat landbouw. Bonaire is. Want de landbouw, Ja. veeteelt en visserij. Er wordt naar mijn smaak te weinig aandacht aan besteed. Maar dat is een politieke keuze. Mhm. Maar dan wil ik dus naar jou toesturen. Hoe kunnen wij van Zuid-Amerika, die groot produceert, economisch, landbouw, van alles, meer profijt trekken, omwille van wat je net zegt, de levensonderhoud te verlagen en niet steeds te blijven concentreren op Douwe Egberts en Albert Heijn. Ja. Want dat wordt er helemaal duurder. Nou ja, dat is heel belangrijk. Kijk, een van de dingen die Europa aan het doen is een handelsverdrag maken met Zuid-Amerika. En dat handelsverdrag is ontzettend belangrijk, want dat gaat inderdaad over vrijhandel, over dus ook lage prijzen, over het zorgen, de handel is altijd twee kanten op, dus het kan ook vanuit hier daar naartoe, maar andersom net zo goed. En dat is een superbelangrijke taak voor Europa, voor hier, omdat het dan inderdaad kan zorgen dat je, het is natuurlijk ook nog steeds interessant om zelf hier dingen te produceren. Maar om het veel makkelijker te maken, inderdaad, producten te importeren. En die dan ook van de goede kwaliteit zijn. Want die handelsverdragen, Europese handelsverdragen, gaan dan ook over dat als je, nou ja, ik zal maar zeggen, kippen of zo importeert, dat je er niet met allerlei enge hormonen en gevaccineerd zijn enzovoort, maar dat ze de kwaliteit hebben, zodat je ze veilig kunt eten. Dat als je groenten importeert, dat die niet vol zitten met allerlei pesticiden die niet goed en gezond voor je zijn. Dus de vrije markten is een van de belangrijkste dingen die Europa doet. Maar Europa kan dus ook ondersteunen met geld om die landbouw hier weer verder te ontwikkelen. En dan natuurlijk op een moderne manier. En daar zijn natuurlijk al kleine projecten van hier op het eiland. Maar die zijn nog eigenlijk niet, nou ja, nog niet echt levensvatbaar, nog niet rendabel. Dat verder opzetten vind ik zelf ook interessant. Want uiteindelijk, ja, wat je van dichtbij haalt is vaak gezonder, lekkerder. En levert ook lokale werkgelegenheid op. Met uw werkbezoek nu, u praat ook over focus op beheerbare groei. Leg dat toch even uit. Ja, dat is in het bestuursakkoord hebben we het daarover. En dat is een onderwerp wat zeker ook dit bestuurscollege drijft. En dat is het feit dat Bonaire ontzettend hard gegroeid is in de afgelopen jaren. Echt verdubbeld is in inwoneraantal. En, Nou, er zijn boven de 25.000. Ja, en er zijn allemaal huizen bijgebouwd en hotels vooral, enzovoort, enzovoort. En wat het college eigenlijk zegt, en dat ondersteunen wij heel erg, is van laten we nu met elkaar gaan bedenken wat voor eiland we willen zijn. En als we die groei verder beheersbaar willen maken, dan moeten we ook nadenken over de vraag hoeveel hotels willen we er eigenlijk nog bij? Hoe willen we, wat voor huizen hebben we nodig in de komende tijd? Huizen voor mensen die hier op vakantie komen, of die een huis willen kopen als belegger, of huizen voor de lokale voor de Bonaireanen. En eigenlijk gaat het steeds meer die richting in. Laten we vooral kijken naar hoe we kunnen zorgen dat het leven voor Bonaireanen hier goed is, leefbaar is, betaalbaar is ook. En natuurlijk is het prima dat er toerisme is. En er is ook helemaal niet zoveel mis met mensen die hier een vakantiehuis hebben. Maar we moeten het beheersen om te zorgen dat straks niet het hele eiland volgebouwd is. En er helemaal niemand weer wil komen, omdat het zijn schoonheid verloren heeft. U praat ook over economische ontwikkelingen en de ambitie om te komen tot een regio-deal voor Bonaire. Ja. Leg hem even uit. Ja, regio-deals zijn eigenlijk potten met geld die de Europees-Nederlandse regering heeft om te besteden aan regio's. En een van de regio's is natuurlijk het Caribisch gebied. We hebben in dit jaar bijvoorbeeld een regio-deal gemaakt voor Statia, om vooral te investeren in het opknappen van het centrum daar. Een regio-deal voor Saba, om een cultureel centrum te maken bij de school. Maar we willen ook graag zo'n regio-deal maken voor Bonaire. En we moeten nog kijken waar we dat precies op gaan inzetten. Maar een van de ideeën is inderdaad om dat geld dan in te zetten voor een economisch groeiproject. En dat zou dus ook op het gebied van landbouw kunnen zijn. En voordat we toch iets anders gaan praten. U heeft ook gewerkt aan die slavernijgedoe voor de laatste weken. En het is ook gelukt dat er iets gaat gebeuren daar. Nou, we hebben natuurlijk excuses aangeboden. Er zijn excuses aangeboden door onze premier namens de regering, door de koning.
Maar niet onbelangrijk is inderdaad dat we hebben aangekondigd dat we ook een fonds hebben gemaakt voor maatschappelijke initiatieven. We weten dat heel veel mensen, ook hier op Bonaire, heel graag meer aandacht aan dit onderwerp willen besteden. Onderzoek willen doen of projecten of een monument willen realiseren. Willen herdenken, willen onderzoeken, willen weten wat er met hun familie is gebeurd. En daarvoor is in totaal voor het hele Caribisch gebied 33 miljoen euro beschikbaar. En de regeling daarvoor wordt binnenkort opengesteld. En dan kunnen dus allerlei organisaties die iets willen doen op dit gebied, kunnen daar geld voor aanvragen. Je had het over het klimaat, sterk Europa voor het klimaat. Wij ondervinden als kleine eiland de gevolgen van het klimaat die veroorzaakt wordt, even plastisch, door jullie. Ja. Ik had vandaag nog even gelezen, Antigua, onze zustereilanden, waar met enorm veel karkoos en zeedieren gevangen worden en verkocht. Hier is er een soort lok erop. Ja. Mensen begrijpen dat niet. Hoe zou je dus wat hier van enorm belang was voor de mensen om te eten, dat er nu dus gezegd wordt even de pas op de plaats, totdat de zaak weer aangroeit. Ik heb altijd toen destijds met Lubbers gezegd, hoe kun je de mensen overtuigen dat ze dit doen voor de lange termijn, dat het weer ten voordele komt van de komende generatie. Ja. De mens leeft in principe van dag tot dag. We vandaag eten. Ja, nou dat is ook zo. En het is natuurlijk ook van belang dat je ook voldoende geld hebt om eten te kunnen kopen. Nou ja, vandaar dus ook dat sociaal minimum. Precies. Nee, maar goed. Als het gaat over de natuur, de omgeving waarin je woont, dan zijn we heel vaak vergeten hoe belangrijk dat voor je is. Dat als je niet voldoende bomen om je heen hebt of groen, als je niet voldoende ook dat in stand houdt en bewaakt. Als je niet zorgt bijvoorbeeld dat je geiten aanpakt om te zorgen dat het eiland niet erodeert. Als je niet zorgt dat je iets doet aan klimaatverandering en het koraal in stand houdt en beschermt. En als je te veel vist, dan krijg je overbevissing en dat zorgt er weer voor dat het leven in de zee vermindert. Dat heeft allemaal effecten op je dagelijks leven. En dat heeft niet altijd een heel direct effect. Maar je ziet juist wel dat het juist op de lange termijn iets fout doet. En wat ik heel vaak hoor en totaal begrijp, is dat maar die rijke westerse landen, die hebben allemaal maar eindeloos olie verbrand en kolen en van alles en nog wat. En nu zitten wij ermee en dan moeten wij ook nog meedoen. En het eerlijke antwoord erop is, ja, jullie moeten ook meedoen. Niet alleen maar omdat het gewoon niet het probleem wereldwijd moet worden aangepakt. En daarvoor is Europa er ook om dat financieel te ondersteunen, te helpen met projecten. Maar ook omdat als je eigen leefomgeving hier eraan gaat, als je de natuur hier niet onderhoudt, het eiland uiteindelijk niet alleen maar onaantrekkelijk wordt om te wonen, maar ook er niemand meer komt. En dan ga je gewoon bergafwaarts in zo'n negatieve spiraal. Maar het belang van natuur voor mensen is enorm. En dat betekent dat het ook verdient om beschermd te worden. Op Europees niveau. Ligt het in jouw bedoeling straks om verder dat gezantschap van Edison Reina uit te bouwen of te verstevigen door, en dan noem ik een dwarsstraatje, om een permanente vertegenwoordiger van de kleine eilanden in Brussel te krijgen? Nou, we gaan in ieder geval, hebben afgesproken in de Woelbes-Wimbes conferentie, een permanente vertegenwoordiger in Nederland krijgen. En we hebben natuurlijk een permanente vertegenwoordiging van Nederland in Brussel. En mijn bedoeling is inderdaad dat, en dat gebeurt nu ook al, dat Edison en zijn team heel nauw met hen samenwerken. Want dat zorgt ervoor dat het geluid van de eilanden in Brussel gehoord wordt. Wat is er belangrijk voor hier om te zorgen dat je inderdaad het klimaatprobleem aanpakt, de natuur beschermt, de economie stimuleert, enzovoort. Maar ook dat er al die middelen die er in Europa beschikbaar zijn, ook hier naartoe komen. En daar heeft Edison al heel mooi werk gedaan op allerlei plekken. Maar ik vind het belangrijk dat zijn team dat ook blijft doen. In Brussel, maar natuurlijk ook hier. En ik ben er trots op dat hij dat werk is gaan doen. Na zijn lange periode ook als gezaghebber hier op het eiland. Ja. Jouw derde punt was sterk Europa voor onze veiligheid. Ja. Er is altijd gestreefd dat deze kleine eilanden, omdat ze kwetsbaar zijn,
zich buiten te laten houden van geopolitieke problematiek. Ja, We zijn er echt in getrokken door Amerika en Europa met Venezuela, met alle consequenties van die ja. rare verhoudingen. Is er een mogelijkheid om deze eilanden te verklaren tot peaceful regions? Om inderdaad dat hele geopolitieke gestijgel weg van ons te krijgen. Nou, ik denk dat dit gebied er vooral is om te zorgen dat het peaceful blijft. En jullie zijn in zekere zin ook een soort buffer tussen alles. Dat weet ik. En dat is ook een van de redenen waarom bijvoorbeeld ook de Verenigde Staten zo geïnteresseerd is in dit gebied. En ook meehelpt op allerlei manieren. Hè, met een ambassade ook op Curaçao en Willemstad. En ook op allerlei manieren investeert in de eilanden hier. Dus jullie zijn voor denk ik heel veel partijen een hele belangrijke onderdeel, buffer tussen allerlei krachten die nu geopolitiek een rol spelen. En daar is Europa natuurlijk, heeft een echt grote taak. Want we hebben natuurlijk op het continent Europa op dit moment een oorlog. Hè. Rusland heeft Oekraïne aangevallen. We zien ontzettend veel spanningen. We zien spanningen in de Verenigde Staten, tussen de Verenigde Staten en China. Dus Europa moet in zichzelf zorgen dat we een veilige plek worden. En hopelijk ook einde kunnen gaan maken aan die oorlog in Oekraïne. Die overigens ook hier weer effect heeft. Hè. Denk maar aan stijgende energieprijzen. Maar ook moeten we zorgen dat hier in de regio de rust bewaard blijft. En het zag er een tijdje goed uit met Venezuela, maar het blijft natuurlijk spannend. En ik denk dat die veiligheid dus ook wel geopolitiek nodig is. Maar veiligheid van Europa is voor een deel ook de veiligheid waar ik in Nederland ook aan werk. Aan die digitale veiligheid, het aanpakken van cybercrime. Het zorgen dat je als je op internet beweegt, dat je dat inderdaad veilig kan doen. Dat je niet maar je bankrekeningnummer ineens gehackt wordt of jouw gegevens gebruikt worden door iemand anders op een manier die je niet wil. Dus het is in die zin ook een breder thema, veiligheid. Ik wil nu een beetje met een paar vragen, een beetje persoonlijk, want ik denk dat u heel veel van Bonaire houdt. Mag ik even het publiek zeggen? Bostang po llama, WhatsApp, 796 38 Jesus. Als je pergunta, aqui 5 minutos. Si botingana die se pergunta na Alexandra van Heuvelen. 796 38 Jesus. WhatsApp zo. Non na telefoon, maar nos nota na studio. WhatsApp zo, meneer Rodriguez. Skibi zo. No, na po llama, WhatsApp ta sai. Correcto. Ik wil toch aan u vragen, u komt graag naar de eilanden en zeker Bonaire. Zeker. Wat vindt u van de gastvrijheid van de Bonaireaanse bevolking? Want u kent al heel veel mensen en u bent ook populair op Bonaire. Nou, dat is fijn om te horen. Nou ja, het is hier heerlijk. Hè? Ik heb nog nooit zoveel warmte ontmoet, letterlijk en figuurlijk. Met de mensen met wie ik gezwommen heb ja, dat is zo ontzettend fantastisch. Helaas moet ik morgenochtend al heel vroeg weer vliegen, dus kan ik niet met ze zwemmen. Dus ik zal ze heel erg missen, maar ik kom zeker weer terug daarvoor. Maar ook op allerlei andere plekken. Natuurlijk ook de mensen die in de hotels werken op andere momenten. De mensen van het openbaar lichaam. De mensen die ik ben tegengekomen die heel hard werken aan prachtige projecten. Of het nou is het opzetten van een eigen onderneming. Of die maatschappelijke projecten doen. Dat is natuurlijk ook iets wat hier op de eilanden zo groot is. Dat ook vaak wel soms door een tekortkomen van de overheid. Er heel veel wordt geïnvesteerd door serviceclubs. Maar allerlei stichtingen die mensen helpen. De voedselbank. Mensen die helpen met medische zorg. Mensen die kinderen helpen met leren lezen en schrijven. Nou ja, noem het en je hebt het. En dat is natuurlijk toch ook wel echt heel bijzonder. Jullie zijn met elkaar heel erg op elkaar betrokken. En ik vond het fantastisch om al die mensen te zien. En soms met ze serieuze gesprekken te hebben. Maar natuurlijk ook een beetje te genieten van de zon. En te dansen. Maar u al die voelt zich fantastische vrij. muzici. Maar Ja. u voelt zich vrij hier en je gaat overal naartoe, hè? Ja, zeker. Leuk. Ja, maar ja, het is toch ook een heerlijk en prachtig eiland. Het is echt zo mooi hier. Ja. Ja. Een vraag, een advies van jou naar onze bestuurders hier. Er is een drang om meer autonomie te krijgen. Ik ga niet in de details met de hele discussie over Walbest en Finbest. Er is een drang. Ja. Ik denk dat het een heel natuurlijke drang is van de mens. Ja. Om niet van veraf bestuurd te worden. Hoe
hoe zou je dus de bestuurders jullie willen adviseren die drang om te zetten in een proces dat zou kunnen leiden tot die autonomie? Want het is een proces, we kunnen daar niet omheen. Ja, kijk, wat, Niet van de ene dag op de andere. ik vind autonomie een ingewikkeld begrip. Hè? Ja, Het is dat hetzelfde als je zou zeggen, ik wil de gemeente Den Haag zegt, ik ga autonoom worden. Dat kan eigenlijk In niet. principe. Hè? Dus het is, jullie hier zijn onderdeel van Nederland. En ik denk dat je daar ook heel veel plezier van hebt. Dat je daar heel veel vruchten van plukt. Waar het natuurlijk over gaat is dat je de ruimte krijgt en ook neemt om je eigen eiland in te richten op de manier die je zelf wilt. Die past bij wat de Bonaireanen willen, wat Precies. hier de eilandraad wil. En wat daarvoor echt ontzettend belangrijk is, heb ik gemerkt, is investeren in Den Haag. Hè? Dus ook regelmatig er zijn. Dat idee wat we hebben afgesproken in die Wolbest-Finbest-conferentie van een vertegenwoordiger in Den Haag is denk ik ontzettend belangrijk. En soms dan is het ook een beetje weet je wel, net zo goed als wij ons moeten verdiepen in de cultuur van dit eiland, moet je je ook andersom verdiepen in de cultuur van Den Haag. Ja. En dan zijn er dingen die heel goed werken. Namelijk als je gewoon concrete plannen en ideeën hebt en zegt, nou, dit zou ik heel graag willen, kunnen jullie me helpen om dat voor elkaar te krijgen? Dan is de Tweede Kamer vaak heel erg bereid om te helpen of zijn ministeries bereid om te helpen. En moet je sommige dingen ook dingen laten die een soort van idee geven dat het eiland niet goed bestuurd wordt. Dus zorg ervoor dat je inderdaad je begrotingen netjes op tijd maakt. Zorg ervoor dat dat je inderdaad de discussie die we ook hebben gehad in de Wolbest-Finbest-conferentie niet ineens de vergoeding van de eilandsraadleden enorm hoog maakt. Dat zijn dingen die dan in Den Haag ontzettend slecht vallen, of het nou terecht of onterecht is. Dus ja, je moet een beetje opletten dat je dat soort dingen niet doet. En voor de rest vooral heel veel tijd besteden aan met politiek Den Haag, met ook de nieuwe straks regering zitten en uitleggen. Telefoon. We hebben een telefoon. Ah, wat fijn. Ja, goed zo. Papirma. Oyente, wat Oké. Dalbay. Nachi Eben Zaragoza. Dalbay. Oké, mevrouw Van Heuvelen. Goedemiddag. Ik heb een vraag voor u. Het eerste vraag is: denkt u niet dat de bedrijf, de zoutpannen, terug moet komen in de handen van de eiland Bonaire? En dat is die eerste vraag. En de tweede vraag is, hetzelfde buurt daar, hebben ze gezegd met de tijd, met de klimaatverandering, dat wij onder water gaan zitten, dat we niet bij tijd moet beginnen met de duinen of dijken te bouwen daar, dat wij te voorkomen dat wij onder water gaan zitten. Dat zijn mijn vragen. Ik wacht op uw antwoord. Dankjewel. Dankjewel. Dank voor de vraag. Ik weet niet hoe heet de meneer? Ebert Zaragoza. Ah, meneer Zaragoza. Dank u wel voor de vragen. Nou, misschien om op dat laatste onderwerp te beginnen. Ja, dat is heel erg belangrijk. Hè? Dus klimaatverandering zorgt ervoor dat de zeespiegel rijst, dat het vaak heftigere regenbuien komen. En ook dat het klimaat dat het koraal kan afsterven doordat de zee warmer wordt. En aan al die onderwerpen moet gewerkt worden, wereldwijd, maar ook hier op Bonaire. We hebben afgesproken dat er een zogenaamde klimaattafel komt. Dat is een vorm die we ook in Nederland kennen. Daar gaat de huidige gezaghebber de voorzitter van zijn, Nolly Oleana. En met hem samen moet er gekeken worden hoe zorgen we dat we dit aanpakken. En dat zal echt ook op zijn Bonaireaans moeten. Want een Hollandse oplossing met overal dijken omheen gaat helemaal niet werken. Want die zakken weg in dat koraalsteen. Hoe heet dat ook weer? Dat heeft een naam. Dat koraalsteen wat aan de rand van het eiland is. Maar goed, ik ben even de naam kwijt. Maar ik zie hier een plaatje bij me. Dat is daar ook hier bijvoorbeeld bij de slavenhuisjes. Dus dat heeft geen zin. Je moet echt Bonaireaanse oplossingen vinden om te zorgen dat mensen hier droge voeten houden. En vooral ook dat als het heel sterk regent, dat je dat regenwater vasthoudt. En dat je niet vervolgens de hele grond de zee in laat stromen. En als het gaat over dat zoutbedrijf, ja, ik weet niet helemaal precies hoor wat daar de goede oplossing voor is. Maar ik snap wel dat u zegt, ik zou graag willen dat we meer baas zijn over onze eigen bedrijven. En dat is iets wat vaak heel lastig te realiseren is als het eenmaal verkocht is. Want over het algemeen zijn bedrijven wel te koop, maar dan moet je het ook weer echt terug gaan kopen. Dus ik denk dat het toch de eerste stap zou moeten zijn om zoveel mogelijk te blijven samenwerken. En te kijken hoe je inderdaad
samen met bedrijven die hier op het eiland actief zijn en investeren ook blijft werken aan die industrie. Oké. Nós temos dois chamadas. Oyente wat ali. Landje, kom bij, dan kom je die. Mevrouw Van Huffelen, u spreekt met Eddie Christian. De U visser. kent me. De zwemleraar. Oh, wauw. Hallo Eddie. Wat ik wil zeggen is dit. Ik dank u heel zeer voor alles wat u hebt gedaan en wat in uw macht was voor deze eiland. En ik hoop u terug te zien in een positie dat u kunt doorgaan met al het werk, mooie werk dat je hebt gedaan voor ons hier zo. Ik zeg niet alleen wat jij hebt gedaan, maar dat samen met die andere mensen, zowel in Nederland en zowel hier op Bonaire, dat alles heel mooi is verlopen. Maar toch vind ik, als ik mijn eigen mening moet geven aan dit, geef ik altijd precies hoe ik denk, hoe ik voel. Ik zeg dat ons Bonaire toch in een richting is ingeslagen vanaf 1010, dat het eigenlijk het eilandbestuur, het eiland is niet meer bestuurbaar. Daar hadden we over gehad toen de tijd dat we toch met elkaar hebben gesproken. En ik hoop dat u toch in een positie zal blijven, want u bent de enige wat ik heb meegemaakt uit Nederland, in een positie wat u was. En dat u was echt sociaal bezig met het volk. Ik kwam onder de mensen. Het moment dat ik eerst kwam onder de mensen, die ging praten met de normale mens, de vissers, de zwemmers. En je voelde aan wat u hebt gedaan voor ons. Dank u wel, dank u zeer. Hoop ik spoedig terug te zien op het terrein. Bonbon, dank u. Nou, dankie Eddie. Douche Eddie. Ja. Ja, we hebben elkaar vaak gesproken inderdaad met mijn zwempartijtjes inderdaad met Eddie en zijn vrienden. Maar dank u daarvoor en ik denk dat het echt een grote eer was om samen met hen te zijn. En ik ga bij de volgende keer zeker weer zwemmen. Want ja, dat is natuurlijk ook geweldig hè. Hoe kun je je dag beter beginnen dan heerlijk even in het water met je vrienden, het nieuws bij kletsen. En vooral praten over wat jullie op de radio verteld hebben. En dan weer de ochtend te beginnen met een lekker kopje koffie met kaneel. Nou hebben we iemand uit Nederland. Oyente wat ali. Goedemiddag mevrouw Alexander van Huffelen. Ik ben vanuit Nederland. Ik heb 2 vragen voor u. U heeft net genoemd die project Galileo. En dan is mijn vraag, wat is de winst voor Bonaire? Voor de, op Bonaire zeggen ze di gobierno, met die Galileo. En wat is de winst voor onze web? Want die gaat op een terrein van web staan. De volgende vraag is, ze hebben nog gezond. Die 460.000 euro, gaat die van die kassa van de koninklijke relatie gelden wat besteed is voor Bonaire? Want als het zo is, we hebben ook een overheid, Clark Abraham en zo, die gaan ook naar de EU. Die gaan ook naar de Brussel. En dan, waarom? Voor mij is het gewoon geld verspelen met iets dat de regering kan het zelf doen. Of een andere instantie. Alright, de vraag is... Dat zijn mijn 2 vragen. Bedankt. Galileo is, wat is het voordeel van Galileo voor Bonaire? Ja, het is een heel mooi project natuurlijk om allerlei onderzoek te doen naar wat er in de ruimte gebeurt. En dat project is een inderdaad door Europa gefinancierd project. Waar ook weer dan Bonaire plezier van kan hebben. Omdat het uiteindelijk ook geld oplevert en werkgelegenheid hier op het eiland. En ik hoop vooral ook dat we in de komende tijd meer van dit soort projecten kunnen doen. Dus economische projecten waar inderdaad de kas van Bonaire mee gespekt wordt. En niet alleen maar die van het openbaar lichaam, maar ook voor mensen die hier aan het werk zijn. En de andere vraag ging wat meer... Dus een bepaald bedrag besteed voor het gezantschap van Edison. Is dat van Bonaire's koninkrijksbegroting, zijn eigen begroting? Nee, dat hebben we betaald vanuit de begroting van Binnenlandse Zaken.
Maar vooral ten behoeve van hier. Hè? Want uiteindelijk heeft hij met alle gelden die hij heeft binnengehaald zichzelf al ruim terugverdiend, om het maar even zo te zeggen. Dus uiteraard krijgt hij een salaris voor zijn werk, niet meer dan terecht. Maar inmiddels heeft hij al miljoenen aan projecten voor de eilanden bij elkaar gekregen met zijn team samen. Nu we het toch hebben over Edison. Is de nieuwe gezaghebber al op komst? Nou, dat moet wel heel snel gaan gebeuren, want het proces was dus in eerste instantie mislukt. Althans, leverde niet een gezaghebber op. En ik hoop eigenlijk nog dat voordat ik wegga, dat ik dan een nieuwe gezaghebber kan gaan benoemen. Ik weet niet of je een vraag Nee, hebt. ga Ik heb door. een kleine vraag, niet casuïstiek, maar vanmorgen was er een gesprek in de Tweede Kamer, korte debat op gisteren. Maar toen was u niet bij, toen was u van de staatssecretaris van VWS. Ja. Er bestaat grote bezorgdheid op het eiland in de zorg. Ja. Draagt u kennis van? Ja, nou, we hebben natuurlijk al heel vaak en veel gesproken over dit onderwerp. En dat is super belangrijk. Want wat nodig is natuurlijk dat je toegang hebt tot goede en kwalitatief goede zorg. En dat onderwerp is een onderwerp wat de staatssecretaris van VWS vooral zich druk over maakt. Maar waar we eigenlijk vaak discussie over hebben. Het gaat over, vinden we nou dat het goed genoeg geregeld is? Is het goed betaald? Hoe zit het nou met die verzekeringen enzovoort enzovoort. Dus daar zijn zeker nog stappen te zetten. Maar die zorgen die ken ik natuurlijk. En die bijvoorbeeld ook rondom dat vliegen. Dat moet natuurlijk ook opgelost worden. Want het moet gewoon zo zijn dat als je hier op het eiland ziek bent en je kunt niet hier op het eiland geholpen worden, dat je dan echt zo snel mogelijk naar een andere plek gaat waar je dan wel geholpen kan worden. En dat probleem moeten we ook echt aanpakken. Ja, om te sluiten, want het is bijna 1 minuut voor 2 of 2 minuten voor 2. Ik wil toch dit zeggen. Ik heb een heleboel interviews gedaan met een heleboel ministers van Nederland, staatssecretaris en Nachi veel meer dan ik, want ik ben nog jong. Ja. Ik wil niet zeggen dat Nachi oud is. Nee. Hij heeft veel meer ervaring misschien, ja. Ja. Maar ik wil zeggen Hij is dat... jonger begonnen. Correct. Maar ik wil wel zeggen dat altijd dat ik u heb gesproken, alles wat u heeft gezegd, u bent ook een vrouw van uw woord. En daar ben ik zeer dankbaar. Ook voor de Bonaireaanse bevolking die misschien aan het luisteren is. Maar we willen u graag bedanken voor alles wat u heeft gedaan. Eddie heeft het al gezegd. U heeft duidelijk laten zien dat u met uw hart voor Bonaire heeft gewerkt. En we zijn heel dankbaar aan u en hopen dat u terugkomt. Nou, dat zou fantastisch zijn. Ja, niet in de nieuwe regering, denk ik. Maar Geen ik kom probleem. sowieso zelf terug. Want ik vind het echt fantastisch om hier te werken. En dank jullie ook voor... ja, jullie hebben me ook scherp gehouden. Hè? Dus het was niet zo dat ik in die interviews correct. met jullie een beetje liefjes werd bevraagd. En dat is ook heel goed. Want jullie weten precies wat er op het eiland leeft. En dat is ook de rol van de journalistiek die ontzettend belangrijk is. Om te zorgen niet alleen dat mensen geïnformeerd zijn, maar ook dat mensen zoals ik geïnformeerd zijn over wat hier speelt. Een highlight Dank. van deze periode is de erkenning van Papiamento als minderheidsstaat. Ja. Ik geef u de gelegenheid om een stukje Papiamento. U werd gedwongen Om te sluiten in papier. u werd gedwongen om uw aan zeggen. Ik denk dat Sion dat gedaan heeft. Ja. Dat kleine videoclipje. Ja. Wat het ook mag zijn. Ah, wow. Midushi. Querido pueblo di Monero, Masha danki, ayo. Doe het toch? Wat een krachtig. En zei dat we Alexandra van Huffelen. Mi quiero invitar pueblo di Bonaire a vetar 6 horas naar Rincon. Oké. Heb jij dat genoemd, de banki di Redo? Ja, dat heeft, Oké. dat heeft Sion gedaan. Oké. Ja. Ja. De banki que tem pariba de misa, aí a minha banki di Redo. Positivo. A melhor vez é positivo. Banco di Redo. Vamos caminho botar Positivo. informação. Vou intercambiar com a Alexandra e me repa de lasto via como secretário de Estado de Bonaire e conversar com ele. Nós que agradeci, Alexandra, hartstikke bedankt. Wel thuis, veilig Dankjewel. En inderdaad, fijn als zoveel mogelijk mensen vanmiddag komen. reis. En succes. Dankjewel. En het is Dankjewel. till we meet again. We will. Oké, Jonan, Dankjewel. tema yang kujoske.
a mi tacinha, a botacinha e junto nos tacanabay dilante, no olvida con lo que vocinha, nunca, nunca, otro poquita, no olvida con lo que vocinha, nunca, nunca, otro poquita, a mi tacinha, a botacinha y junto nos tacanabay dilante.